En hier gaan ze de west om het nieuwe windpark Westermeerwind Del te zetten. 31.000 ton materiaal, 64 skippen en haast 1 miljoen man hoeren. 6 miljoen staan op Fries groengebied, de rest is het nieuwe uitzicht voor de inwoners van Urk. Het regeer wil meer groene energie. Dit park is een stap die kant uit. Dit is een park wat van nationale betekenis is. Als je realiseert dat de elektriciteit die hier opgeleverd wordt, hier in de Noordoostpolder, het grote windpark gezamenlijk, dat goed is voor 1 op de 3 treinen die in Nederland draait. Het is goed voor 160.000 huishoudens als je het op een andere manier uit wilt drukken. De windmolens kunnen net zonder subsidie. We produceren stroom, dat wordt verhandelen op de elektriciteitsbeurs. En daar wordt ook stroom uit kool verhandelen. En de CO2 die het opwekt wordt, of die eigenlijk veroorzaakt wordt door de kolencentrales, ja, daar zit maar een hele lege prijs op. Terwijl we als samenleving daar soort meer kosten van hebben. Zullen we daar een werkelijke prijs op zetten, dan kunnen we echt zonder subsidie. Maar dat is een politieke keus. De molens van nou binnen de Aaronieren hield het efficiënter worden. Wat je gewoon ziet is dat de molens veel meer elektriciteit produceren bij dezelfde wind. Deze turbines zijn nu 3 megawatt. We bouwen voor Gemini 4 megawatt turbines. En we gaan binnenkort in België de 7 megawatt turbine bouwen. Dus je ziet een constante groei in vermogen. Maar nog veel belangrijker in produceren tegen de laagst mogelijke kosten. Het park levert groene stroom aan de NS. Genoeg om een treddenpad van alle treinen op rijden te litten. Dat is dan wel dwarsem, gewoon omwenners vinden het minder. Het gevoel op Urk is nog net helemaal wij. Er is meer mensen die er nog moeite mee hebben dat ze hier staan, als dat ze bijvoorbeeld in Lemmerhast of in de Noordoostpolder. Grote ingrepen die moet je proberen vanaf het begin te bespreken en bespreekbaar te stellen. Dus dat je vertelt, maar dat je ook luistert. En daarom dat wij ook in de toekomst het accent voor de besluitvorming steeds meer gaan leggen bij de provincie en de gemeenten. Maar dat wien op wetter de toekomst is wel duidelijk. Je moet daar bouwen waar het hard waait en daar waar er ook ruimte is. En wat we met name zien is dat er op land beperkte ruimte is en dat je met name op zee een hele grote toekomst ziet voor wind.